Frisia Soort is al 6 jaar dwaande met de plan voor soortwinning in de Waardzee. Joert kwam de groene lucht vanuit Den Haag. Jaarlijk zal er 1 miljoen ton soort woen worden uit 4 putten. Hier op het parkeerterrein waar de vrachtauto's staan, daar komt een boortoren. Die gaat eerst per 100 meter naar beneden en dan boren we om een hoek om samen te zitten en gaan we meer dan 3 kilometer naar buiten toe op een diepte van 2,5 kilometer. En daar zit het zout, dat lossen we op en brengen we naar boven en komt hier in de fabriek. Het post in de plan om minder soort op het loon en meer in de zee te winnen. De waardvereniging is liek als andere natuurorganisaties net wie is mij de vergunning. Ze binnen benauwd van grote skeer onder natuur. Waar we bang voor zijn is dat droogvallende platen dat die zullen verdwijnen. En dan net platen die heel erg belangrijk zijn voor trekvogels. Die daardoor niet meer aan hun voedsel kunnen komen. En dat de populatie van die trekvogels dan zal dalen. Dramatisch dalen? Dat kan behoorlijk, dat kan echt om duizenden vogels gaan in een slechte situatie. Ja. De staatssecretaris zei dat het mij de bijendelgong wel wat afvallen zal. Boven dat moet Frisia zelf de activiteiten goed in de gaten houden. We meten de bijendelgang als gevolg van de zoutwinning. Dat is diepte bijendelgang, dus op 2,5 kilometer diepte. We zorgen hoeveel ongroei er weer is op een waardboom. Hoe ontwikkelen de platen zich. En die treden plak. En dat zal maar de commissie nog maar afstemmen moeten. Wij zullen een aantal vogels volgen moeten hoe het hem gaat met bestand. Als de effecten te skeerlijk binnen, dan wordt de winning voortdurend stilzet. Voor de waardvereniging is dat net genoeg. Dus wordt de rechter inschakelen om de vergunning van tafel te krijgen. Die zoutlaag die zit eigenlijk onder heel Europa. En dus je hoeft niet per se onder de Waddenzee te doen. En dan laat dit nou toch een van de meest unieke natuurgebieden zijn van Nederland. Dus waarom nou net hier? Terwijl eigenlijk bijvoorbeeld vlakbij Duitsland wordt gewoon zout water gespuit de Waddenzee in. Dus ja, waar zijn we mee bezig?